De vieze, stinkende drap treft in de eerste plaats de vissers. De vis is bijna onmogelijk omdat die algengroei zo enorm doorzet. Tot waarschijnlijk 10 centimeter onder het wateroppervlak. In de meeste plassen komt iedere zomer wel blauwalg voor. Maar zelden ontstaat de bacterie al zo vroeg in het seizoen. Ik kom hier al jaren. En elk jaar heb je in de maand augustus heb je al een keer last van blauwalg. Tuurlijk, dat heb je in elk water. Maar nu is het op half juni al begonnen en het wordt alleen maar erger. Het is een extreem jaar. Hè? Het is heel warm geweest en heel droog geweest tot nu toe. En we hebben daardoor, we moeten de plas op peil houden en daarom moeten we water aanvoeren. En dat is dit jaar dus veel meer geweest dan andere jaren. Dus de hoeveelheid fosfaat, voedingsstof, waar algen van groeien, daar hebben we veel meer kilo's van aangevoerd, zeg maar. En meer fosfaat betekent ook veel meer blauwalg. En dat terwijl het Hoogheemraadschap juist sinds 2009 bezig was met het schoonmaken van de plas. Die klus kost in totaal bijna 13 miljoen euro. Dat stel ik mijn vraagteken dus bij wat daar nou eigenlijk het nut van is geweest. Want volgens mij is het nog nooit zo slecht geweest als nu. De teleurstelling bij ons is natuurlijk ook aanwezig. Ik vind het heel jammer dat het nou samenvalt met zo'n extreem jaar. Ja, we zijn ervan overtuigd dat de maatregelen die we nemen zinvol zijn en bijdragen aan een betere plas, een ecologisch gezondere plas. Zwemmen in de Kralingse plas wordt deze zomer afgeraden. Toch zagen we net toevallig iemand langs zwemmen. Is dat onverstandig? Ik zou op dit moment niet zwemmen. Als er een negatief zwemadvies is of een waarschuwing, dan zou ik daar niet zwemmen. Want je loopt dus een risico. Je kan er huidirritatie van oplopen, je kan er oogirritatie van oplopen, maar er zitten toxines in, dus het is gewoon gevaarlijk. In Almere zijn de honden aan dood gegaan. Nou, zo extreem was het daar. Dus het geeft me aan dat je moet er mee oppassen. Alleen met een heel slechte zomer met veel regen verdwijnt de blauwalg. Maar dat hoopt niemand.